Hoi, leuk dat je kijkt. Mijn naam is Patricia en ik heb voor de kerst chocolade amandelen gemaakt. Ben je benieuwd hoe ik dat heb gedaan? Blijf dan vooral kijken. Vind je deze video leuk? Doe dan even een duimpje omhoog en vergeet je niet te abonneren op mijn kanaal. Laten we snel beginnen. Ik begin met het smelten van de chocola. Hiervoor gebruik ik melkchocolade en pure chocolade. De melkchocola is ongeveer 100 gram en de pure chocola is ongeveer 50 gram die ik gebruik. Ik ga de chocola eerst eventjes breken, zodat ik het allemaal in een kommetje kan doen. En daarna ga ik het kommetje in de magnetron zetten. Hetzelfde doe ik met de pure chocolade. De chocolade heb ik nu gebroken en ik ga het nu in de magnetron zetten. De chocolade heeft nu een minuutje in de magnetron gestaan. Het is nog niet helemaal gesmolten. Ik ga het even wat doorroeren en daarna nog een minuutje in de magnetron zetten. Zo, de chocola heeft weer een minuut in de magnetron gestaan en is nu goed gesmolten. Dus ik roer hem nog even door en dan kunnen we de amandelen erin gaan doen. Zo, de chocola is goed gemengd, dus ik ga nu de amandelen er doorheen doen. Ik doe ze niet allemaal tegelijk, omdat dat net wat te veel is. Ik pak gewoon een klein handje. Ik zorg ervoor even met een vork dat ze goed allemaal onder de chocola zitten. En dan ga ik ze eruit vissen. En je zag al dat ik wat bakpapier heb neergelegd, want daar kan ik dan de amandelen op leggen. Ik ga nog eventjes door met wat amandelen in de chocola doen. En ik kom bij jullie terug als ik dat gedaan heb. Je kunt net zoveel amandelen maken als dat je zelf wil. Zo, alle amandelen heb ik door de chocola gehaald. En nu laat ik het even een tijdje rusten, zodat ze wat gehard zijn. En na het harden dan ga ik ze door de cacaopoeder en de kaneelpoeder halen. Ik heb de amandelen nu ongeveer 3 kwartier laten rusten. Ik heb hier een kom gevuld met cacaopoeder en ik ga daar nog een theelepeltje met kaneelpoeder aan toevoegen. Dit is wel ongeveer voldoende. Dat ga ik even goed mengen. Heb je de cacaopoeder goed gemixt met de kaneel, dan kun je de amandelen erin gaan doen. Ik ga heel even kijken of ze een beetje goed loslaten. Ja. Nou, ik ga ze hierin gooien.
ik even mixen met mijn handen. En dit doe je met alle amandelen. Zo, en dit is dan het eindresultaat. Een vol bord met chocoladeamandelen. Heel simpel om te maken en erg lekker. Ik hoop dat je deze video leuk vindt en tot de volgende keer.